En de serie is gestart. En wie komt er als eerste de bocht uit? Ik zal maar gokken, is het volgens mij Karin en... Ja, maar ook we zijn niet al te best meer, dus we moeten even goed kijken. 108. Ilse, maar Karin pakt de eerste plek, Ilse als tweede. En Selina als derde. En Manon na de 600 meter ook weer een 200 meter, heel goed voor mij.